Hallo, ik wil het met jullie hebben over speelsheid. En, ik vind het een heel belangrijk onderwerp, maar ook vooral een heel leuk onderwerp om over te praten. Maar ook een heel belangrijk onderdeel voor mij in Zelfvari. Dat staat redelijk centraal in alle thema's, komt dat ook wel weer terug op een of andere manier. En waarom ik dat zo belangrijk vind, is omdat je met speelsheid aan spelen je brein enorm stimuleert. En daardoor een heleboel dingen veel gemakkelijker worden. Ik vind dat heel erg belangrijk en ik weet ondertussen ook dat aan het woord speelsheid of spelen bij veel volwassenen wat een nare smaak kleeft. Of iets stoms of een oordeel. Dat het niet volwassen genoeg is, dat je dan niet serieus genomen wordt, dat het te gek is. Maar kinderen het wel heel graag zelfs mogen spelen, mogen we het als volwassenen in één keer niet meer. Ik weet niet wie dat ooit bedacht heeft. Bijzonder slecht idee. Want spelen blijft eigenlijk door ons hele leven heen heel belangrijk. Ik geloof, ik weet niet meer wie dat nu precies zei, maar die zei van op het moment dat je stopt met spelen, begin je met doodgaan. Nou, laten we daar vandaag niet mee beginnen. Dus laten we vooral nog verder gaan spelen. Ik denk dat dat een hele belangrijke boodschap is. Speelsheid zorgt ervoor dat je brein enorm wordt gestimuleerd. En wij hebben bij Caltech onder andere onderzoek gedaan dat werknemers die daar heel veel speelden en speels waren, lieten duidelijk betere werkresultaten zien. We zien in het brein ook dat de frontale cortex en de amygdala groeit door te spelen. Er komen meer cognitieve combinaties, meer neurale verbindingen in je hersenen als je veel speelt. En dat blijft ook doorlopen tot in de volwassenheid. Het is als kind heel belangrijk om te spelen, om zo je hersenen goed te ontwikkelen. Maar ook in de volwassenheid blijft speelsheid daarin een belangrijk thema. En heeft dat echt wel invloed op de ontwikkeling van je hersenen in de toekomst. Waardoor je bijvoorbeeld minder risico hebt op dementie of minder risico hebt op neurologische bedoel ik. Of hartproblemen onder andere. Daarnaast, door die meerdere cognitieve combinaties en die neurale verbindingen, ontstaat er ook een grotere mogelijkheid tot flexibel reageren, meer creativiteit. Je bent makkelijker in staat om nieuwe dingen uit te testen of uit te proberen en je ontdekt sneller nieuwe vaardigheden van jezelf. Terwijl je speelt of als je speels in het leven staat. Daarnaast is het ook makkelijker om blokkades of angsten bijvoorbeeld te hanteren. En om ze ofwel te overwinnen of ermee om te gaan. Door er op een andere manier, een wat speelsere manier mee om te gaan. Je zelfbewustheid verlaagt, wat op zich fijn is als je heel bewust bent van jezelf. Aan de andere kant, zelfcompassie verhoogt vaak vanuit spelen. En voor mij is dat een hele belangrijke, omdat ik merk dat als ik wat speels ben of aan het spelen ben, dat mijn zelfcompassie enorm aanwezig is. Ik voel daar veel meer ruimte om gewoon dingen fout te mogen doen, om lief te zijn voor mezelf, om gewoon te genieten in het moment van wat ik aan het doen ben, los van wat het is. En genieten is voor mij breed, dat is genieten van de fijne dingen, maar ook genieten van verdriet of angst wat ik voel en wat ruimte mag innemen, of boosheid die er even mag zijn en die ik mag uiten. En ik kan van al die gevoelens genieten. Genieten is voor mij het gevoel dat ik leef. Dat ik er volop in het leven sta en er ben met alles wat daarbij hoort. Met alle negatieve dingen, alle positieve dingen. Maar ik ben er in het hier en nu. Ik accepteer het en ik neem daarin de ruimte in die nodig is op dat moment. Of ik ervaar dat ik daar die ruimte in heb. Dus dat is niet alleen maar het genieten van we moeten dingen fijn en leuk vinden. Dat is ook wel een belangrijke kanttekening om daarin te maken. Als je kijkt naar speelsheid, wat we dan vaak zien bij volwassenen, is dat ze het eigenlijk moeten hervinden en dan weer kunnen versterken. Ergens in ons volwassen wordende leven zien we ineens niet meer de mogelijkheid om te spelen. Of weten we niet meer zo goed hoe we moeten spelen als volwassenen. Je weet hoe een kind speelt en dat is het beeld wat je dan eigenlijk bijna meeneemt. Waarvan je dan denkt, ja maar zo wil ik niet spelen. Ik wil niet met poppetjes tegen elkaar gaan praten bijvoorbeeld. Of ik ga niet de hele tijd me verkleden en als prinses naar het werk toe. Dat snap ik op zich best dat je dat niet doet. Overigens wel een leuk idee om het af en toe in je hoofd te doen. Als je denkt van nou,
vandaag, en dat is verbeeldend spelen. En dat is iets wat je bijvoorbeeld als volwassene wel kan. En vandaag ben ik een prinses en ga ik naar het werk. En ga ik eens even kijken hoe de rest van het volk werkt, zeg maar. En ondertussen gewoon je werk doen. Voor de rest ook met niemand. Je hoeft het tegen niemand te zeggen. Het is vooral de ervaring die je daarmee zelf ontstaat, zeg maar, bij jezelf. Het in je verbeelding, in die rol kruipen, daarmee spelen. Kijken wat dat met je lijf doet ook. En hoe je dan dingen vanuit een ander perspectief kan zien. Dat is wel heel erg leuk. Maar daadwerkelijk verkleden en daarmee naar je werk gaan, ja, dat is misschien wel een beetje raar. En dat is wat ik zie bij volwassenen, is dat ze dat meer een beetje de manieren om te kunnen spelen moeten hervinden. En voor mij is spelen het oprecht nieuwsgierig kijken naar de wereld om je heen. Het richt zich op het hier en nu, wat er is. Je accepteert wat er is. Je zegt ja en, zoals je dat ook bij improvisatie doet bijvoorbeeld. En vervolgens neem je ruimte in of ervaar je ruimte die je kan innemen. Dat is wat mij betreft waar spelen uit bestaat. Ja en is een regel uit de improvisatie. Ja, op het moment dat je met z'n tweeën op een podium staat en de ene zegt, kom, we gaan nu naar de bakker toe. En je zegt daar, nee, daar heb ik geen zin in. Dan valt het spel dood. Dus binnen improvisatie is een van de regels dat je zegt ja en. Je accepteert wat er is. Je accepteert wat er voor je voeten gegooid wordt. En je geeft daar je eigen draai aan. En dat is eigenlijk zoals je naar het hele leven zou mogen kijken. Want eigenlijk is het één grote improvisatie, vind ik. En is de hele wereld een hele grote speelplaats. Als je er op die manier naar kijkt, dan wordt er dus iets voor je voeten gegooid. Een situatie, een ding, een wat dan ook. En je gaat daarop af, je accepteert het en je maakt er je eigen draai aan. Dus je zegt ja en tegen wat er in het leven op dat moment ontstaat voor jou. En dat is wel heel erg fijn om te doen of om mee te spelen. Ik ben even aan een voorbeeld aan het denken. Stel dat ik nu naar huis toe wil. Ik moet hier over de straat en het is daar in één keer ontzettend druk. Nou, ik hou niet zo van hele drukke plekken met heel veel mensen. Dat vind ik niet zo fijn. Wat ik dan kan doen is zeggen nee. En ik draai me om en ik blijf hier in mijn kantoor zitten. Kan, maar dan kom ik ook niet thuis en voel ik me meestal ook niet heel erg fijn. Dan voel ik me vooral ellendig, denk ik. Als ik daar zeg ja en, dan kan ik ervoor kiezen om ofwel door die drukte heen te gaan naar huis toe te gaan. En daar gewoon, oké, het is blijkbaar druk, doet van alles met mij. Eens even opmerken wat het is, daar nieuwsgierig naar kijken. Waarom is het eigenlijk zo druk? Wat is hier eigenlijk te doen? Daar kun je allemaal nieuwsgierig naar kijken. Dat zijn allemaal manieren om met die situatie te gaan spelen. Of je kan het gaan zien als een soort schouwspel of theater wat zich aan het voldoen is in je straat. Of je kan jezelf een rol geven, net als net. Dat je bijvoorbeeld zegt, nou ik ben vandaag een hooligan, ik noem maar even iets. En ik ga als een hooligan naar huis gaan. Moet je al eens even zoeken in jezelf, waar zit dat gevoel in je lijf. En dat is mooi, al die rollen zijn aanwezig in je lijf. Je lijf denkt wel ergens, oké, nou zo ziet er blijkbaar mijn hooligan eruit. Nou, als ik zoek in mijn lijf, dan is mijn hooligan vaak zo'n beetje groot, een beetje breed geschouderd, zeg maar. Dit is een beetje de hooligan die in mijn lijf verstopt zit. En als ik dat dan zo eventjes aanneem en dan zo over straat loop en naar huis toe loop, dan merk ik ook dat ik bijvoorbeeld veel minder aan de kant ga voor andere mensen, waar ik dat normaal wel zou doen. Hè, waarbij ik normaal eigenlijk vooral tussen iedereen door zou bewegen om aan niemand tot last te zijn of voor de voeten te lopen, zou ik, als ik mezelf als hooligan inbeeld, daar me eigenlijk helemaal niet druk over maken. En dus gewoon rechtstreeks naar huis lopen, de kortste route. En daarin wel zien wat ik tegenkom. En het is interessant om te zien wat er dan gebeurt. Hoe mensen anders op je reageren. En dat is heel tof om te doen, vind ik. En dat is voor mij ook spelen. Zo heb je nog heel veel andere mogelijkheden. Hè? Want Stuart Brown in Play, geweldig boek overigens als je dit interessant vindt om eens te lezen, beschrijft zijn verschillende soorten manieren om te kunnen spelen. Eén is bijvoorbeeld lichamelijk, hè, dus dat je met je lijf gaat bewegen, bijvoorbeeld op dans. Je zou bijvoorbeeld ook met muziek juist tegen de muziek in kunnen dansen. Of met de muziek mee, of gewoon je lijf volgen om te kijken wat er dan ontstaat. Dat is het lichamelijk spelen. Dan heb je het ruw stoeiend spelen. Nou, daar kunnen we ons denk ik wel iets bij voorstellen. Dat is wat meer fysiek en wat meer, wat ruwere grapjes maken, ook misschien met elkaar.
Dan heb je het met objecten spelen. En je kunt met iets spelen op de manier waarvoor het gemaakt is. Maar je kunt ook met datgene spelen op een hele andere manier. Dus met een bepaald object iets totaal anders gaan doen. Stel dat je een mixer hebt in de la. En daar ga je je haren mee kammen. Ik noem maar even iets. Zulke soort dingen kun je allemaal gekke objecten of gekke dingen in bedenken. Dat is ook spelen met objecten. Praktisch spelen, dat is bijvoorbeeld doordat je iets creëert of iets gaat maken of wat gaat aanklooien, zoals ik dat dan wel eens noem, of knutselen. En ik vind het bijvoorbeeld heel erg leuk om van producten die we eigenlijk toch al weg gaan gooien, iets te maken waar we nog iets aan hebben of iets wat mooi is qua versiering in huis past. Waarbij ik het niet erg vind als het niet lukt of als het mislukt. Kijk, op het moment dat ik iets ga maken, en dat is ook bij sport zo, op het moment dat je gaat sporten en je wilt per se winnen, of ik ga iets creëren en ik wil per se dat het iets heel moois wordt en dat het perfect wordt, en dat dan is het niet meer doelloos, niet meer vrijwillig en dan haal je eigenlijk de speelsheid, het spelen ervan af. En dat vind ik altijd jammer. Dat zie ik wel heel vaak gebeuren namelijk. En wat ik aan mezelf merk is als ik dan bijvoorbeeld naar sporten kijk en het gaat dan alleen maar om het winnen, dan merk ik dat ik al naar beneden zak en dat ik het allemaal wat zwaarder vind. En mijn stem begint dan ook wat zwaarder te praten vaak. Dan voel ik die zwaarte, terwijl voor mij speelsheid iets is wat juist lucht brengt. En wat het allemaal wat levendiger en bewegelijker maakt. In plaats van dat zware, massieve gevoel. Zoals het voor mij werkt. Het is bijvoorbeeld ook, ik ben ook voetbaltrainer van een jeugdteam. Ik vind het gewoon heel leuk om allemaal voetbalspelletjes te doen met de kinderen bijvoorbeeld. En op het moment dat je alleen maar een wedstrijd ingaat om te winnen in plaats van om een lekker potje te voetballen, ja, dan gaan die kinderen daar heel anders in, dan ga jij daar heel anders in als volwassene. En dat is gewoon best wel een groot verschil in te voelen. Ondanks dat ik nog steeds wel heel fanatiek ben langs de lijn. Het is ook niet per se dat ik ze expres wil laten winnen. Dat is de andere kant. Dus ik kan het nog zeker wel fanatiek aanmoedigen. Alleen ik hoop wel dat het daarmee dan op een vrije manier blijft, waarin de kinderen ook voelen dat het niet erg is als er iets misgaat of wat dan ook. En dan kunnen we daar samen eventjes van balen en we gaan weer door. En als we verliezen is het net zo'n leuke wedstrijd geweest als dat we winnen. Zeg maar, dat is wat je bij spelen vooral, want anders als het alleen maar over het winnen gaat, dan haal je het spelen eruit. Spelen is creatiekrachtig. Je probeert iets te creëren voor jezelf. Ofwel in gedachten, ofwel fysiek, of in kunstachtige dingen. Je hebt zin in meer. Het is doelloos, vrijwillig. En er zit vooral heel veel ontdekkingskracht in. En je verliest de tijd om je heen een beetje. Dat zijn zo'n aantal kenmerken die horen bij speelsheid. Ik had het net over die manieren van spelen. Is dat lichamelijk spelen, ruw spelen, met objecten spelen, praktisch spelen. Ik heb er nog een paar overgeslagen, bedenk ik me nu. Eentje is bijvoorbeeld nieuwsgierig spelen. Dat is dat je vooral op onderzoek gaat en dingen gaat uitzoeken en uitpluizen hoe dingen werken. Bijvoorbeeld als je een vakantie wil gaan boeken, daar helemaal dingen uit gaan zoeken. Waar wil ik nou graag heen? Wat lijkt me nou leuk? Wat lijkt me niet? Waar kunnen we nog meer op onderzoek? Kunnen we het nog net iets goedkoper maken of net iets anders maken? Waardoor dat we net wat meer plezier erin hebben. Dat uitzoeken bijvoorbeeld, dat is ook een manier van spelen. En het kan ook zijn dat je het bos inloopt en dat je even van het pad afgaat. Omdat je eens wil uitzoeken hoe dat het eigenlijk in het wilde bos eruit ziet en of je daar nog leuke dingen kan ontdekken. Dat is ook nieuwsgierig spelen. Daarnaast kun je sociaal spelen. Dat doe je vooral in interactie met anderen. En het kan bijvoorbeeld ook door bepaalde gesprekken of door grappen die je maakt met elkaar. Maar ook door diepgaande gesprekken en echt oprecht nieuwsgierig te zijn van hoe zit dit nou en hoe werkt dit nou? Maar zonder dat je daar heel oordelend naar kijkt. Dan zit je in sociaal spel. Je hebt ook nog solo spelen. Dat je vooral in jezelf dingen aan het creëren bent. Dat kan bijvoorbeeld ook zijn als je een tekst aan het schrijven bent. Of een bepaalde fantasieverhaal in je hoofd aan het bedenken bent of ontwikkelen bent. Dat doe je vooral solo. Het verbeeldend spelen, dat ligt daar natuurlijk heel dicht tegenaan soms. Je kunt ook verbeeldend spelen met andere mensen erbij. Dan is het niet zozeer solo. Maar verbeeldend spelen wil zeggen, het speelt zich vooral af in je hoofd. En jij hebt daar zelf een idee over gecreëerd. En daarmee ga je aan de slag. Een van de voorbeelden die ik vaak gebruik daarin is bijvoorbeeld een bingo maken.
En een bingo maken van dingen die je bijvoorbeeld spannend of eng vindt of vervelend vindt. Of op het moment dat je naar een les toe moet of een vergadering hebt met je baas. En je mag die persoon misschien niet zo. Dan is het ook leuk om een bingo te creëren om welke dingen die allemaal gaat zeggen. En als je dan je bingo gehaald hebt, dat je voor jezelf ook even intern een feestje viert. Van, oh yes, ik heb mijn bingo gehaald, jee. Om zo naar zo'n situatie te kijken waar je misschien niet zo graag heen zou willen gaan. Hetzelfde kan ook bijvoorbeeld met angst, als je last hebt van sociale angst bijvoorbeeld. Schrijf dan alle dingen op die je eigenlijk juist niet wil meemaken. Alleen het feit dat je er nu een bingo van hebt gemaakt, zorgt dat je het eigenlijk juist wel wil meemaken. En dat je dus ook die exposure daarmee aangaat, maar wel op een vele vrijere. De exposure in de cognitieve gedragstherapie, vind ik, heeft ook een vrij zwaar karakter. Hè. Je moet vooral iets meerdere keren tot je laten komen, zodat je eraan went en dan makkelijker mee om kan gaan. Nou ja, als ik er al over praat, voel ik al dat mijn hele lijf wel zakt en dan mijn stem wat zwaarder wordt. Terwijl als je het dan hebt over een bingo en je kunt daarin dingen afstrepen die je allemaal hebt meegemaakt, die je eigenlijk niet wilde meemaken, ja, dan heeft het meteen een speelser, vrolijker karakter. En daardoor is het makkelijker om over die angst of die blokkades heen te komen. Dus dat is wat je allemaal kan met spelen. En het is interessant om te kijken, wat houdt men hier nou in tegen? Wat zijn nou die oordelen die ik heb over spelen? Of wat vind ik daar lastig aan? En hoe kun je ook daar weer een draai aan geven? Hoe kun je bijvoorbeeld, als we kijken naar die gedachtennetwerken die we eerder besproken hebben, als je daar aan zo'n gedachtennetwerk in één keer iets heel vreemds hangt of iets speels hangt, dan gaat daar verschuiving in komen. Dan creëer je meer flexibiliteit in die gedachtennetwerken. En als je verstand je dus heel erg aan het lastigvallen is bijvoorbeeld en vindt dat je dit serieus en zwaar en allemaal moet zijn omdat je anders je collega's je niet serieus neemt, zo wat echt onzin is, want het is daarin juist heel leuk als je daar ook wat speelser kan zijn en wat speelser met elkaar om kan gaan. Maar je verstand kan daar heel veel oordelen over hebben. Het is ook interessant om daarmee te gaan spelen en daarnaar te kijken. Hoe kun je daar dan, wat ik wel eens doe als ik bijvoorbeeld in de auto zit, dat is voor mij echt de ultieme plek waar ik me verveel. Ik vind autorijden een beetje een saaie bezigheid. Dat maakt dat mijn verstand echt volop in de rampscenario-modus gaat. Nou ja, nu heeft hij al heel veel rampscenario's herkoud, waardoor ik ze allemaal wel een beetje ken. Dus ik kan hij dan soms ook een beetje gaan uitdagen van, jongen, heb je nou weer hetzelfde verhaal? Kun je niet even iets creatievers bedenken, even iets spannenders? Want ja, dit is wel een beetje uitgekoud. Het verhaal hebben we al zo vaak laten passeren. Dat is ook een manier om in verbeelding met je gedachten bijvoorbeeld te spelen. Wat ook heel leuk is, vind ik zelf, is om te spelen met woorden. Ik vind het leuk, dat zie je wel aan het woord selfari, om woorden te combineren tot iets nieuws. Terwijl het dan wel heel logisch klinkt of iedereen wel meteen weet waar je het over hebt, meestal. Of met bepaalde combinatie van woorden te maken die eigenlijk niet bestaat. En om die dan te gaan gebruiken in het bijzijn van anderen. En het is echt heel interessant. Ik vind dat leuk om te zien. Het is heel interessant om te zien dat mensen dan dat gewoon aannemen vaak. En gewoon die woorden ook gaan gebruiken zelf. Ik heb wel eens gehad dat ik in een gesprek met vrienden een bepaald woord had gebruikt. Ik weet niet meer over welk woord het ging. Dat zou wel handiger zijn geweest, maar ik kom er eventjes niet op. Dat had ik gebruikt en ik had dat zo'n aantal keer die avond terug laten komen. En 3 weken later kwamen we weer bij elkaar en toen begonnen hun ineens over dat woord in een bepaalde context in een verhaal. Helemaal los van de context waarin ik hem had gebruikt. En ik vind dat dan heel erg grappig hoe dat werkt en hoe je op die manier kan spelen met woorden. Kijk voor jezelf wat voor jou een manier is om te spelen, wat jij lekker vindt voelen of wat bij jou past daarin. En probeer ook daarin voor jezelf die flexibiliteit te trainen en te zorgen dat je dat spelen weer wat gaat hervinden en gaat versterken. Ga om je heen kijken waar je speelruimte voelt voor jezelf. En waar kun je op het hier en nu richten, accepteren wat er is. Ja, en zeggen tegen het leven en daarmee ruimte voor jezelf creëren. Bijvoorbeeld wat je zou kunnen doen om het voor jezelf een beetje op gang te helpen, is dat je door je huis gaat lopen en alle dingen benoemt die je ziet. En de volgende stap is dat je nog een rondje door je huis gaat lopen, maar nu steeds
één ding erachter benoemt. Dus stel dat je door je huis loopt en je ziet een stoel en een kast en een schelp en een doos en een hoed en een kussen. Ik ben eventjes om me heen aan het kijken wat er achter de camera allemaal staat. Ga ik daarna hetzelfde rondje lopen, maar nou zeg ik bij de stoel het eerste item niks. En dan zeg ik bij het tweede item, wat eigenlijk de kast is, zeg ik stoel. En bij het derde item, wat de schelpen waren, zeg ik dan kast. Dus in plaats van dat ik net zei stoel, kast, schelp, doos, hoed, kussen, zeg ik nu niks. Stoel, kast, schelp, doos, hoed, kussen. Nou, dan zeg ik dat precies op de verkeerde plek. En het is leuk om daarmee te gaan spelen en dan ook wel wat fouten toe te laten. En ook daar dan mee wat plezier mee te kunnen gaan maken. Dat je die fouten ook leert te verdragen. Soms vind ik het ook leuk om expres fouten te gaan maken bijvoorbeeld. Wat je ook zou kunnen doen is als je gaat wandelen, is dat je naar een vogel ziet vliegen of een vlinder ziet vliegen. En dat je probeert in je wandeling die eens te volgen en je gewoon laat leiden door wat er is. Ook dat is een vorm van spelen. Of dat je gaat zoeken naar bepaalde gezichtjes in bomen of in dingen die er om je heen zijn. Allemaal manieren van spelen. En ik zal in de informatie hieronder ook nog wel wat voorbeelden schrijven. Maar ik hoop voor jezelf dat je het wat gaat hervinden en wat gaat versterken. En jezelf gaat uitdagen om dat speelse weer op te zoeken. Omdat ik echt denk dat het heel fijn is voor je lijf. Je welzijn een stuk prettiger maakt. Je lijf daardoor veel flexibeler wordt. Je ook makkelijker veilig voelt. En als je kijkt naar het zenuwstelsel bijvoorbeeld, heb je dat de veilig, vechten, vluchten, shutdown. Spelen is een combinatie van veilig en vechten, vluchten, waarin ook heel veel veiligheidssignalen zitten en heel veel manieren om energie in je lijf uit te laten gaan, waar je ook weer hulpbronnen en glinsteringen uit kan halen. Dus voor je schitteringen te versterken is dat gewoon heel erg fijn en heel goed. En daarnaast is het voor je brein heel erg goed, wat ik eerder al zei in dit filmpje. Dus ik hoop dat je deze uitdaging aan wilt gaan, of aan durft te gaan, zou ik bijna zeggen. Want voor de meeste mensen is dit toch wel een drempel waar ze gevoelsmatig overheen moeten. Waarbij ik denk, maak het vooral niet te groot. Speel op een manier die bij jou past. En begin daarin, wat is klein. Maar begin daarin op jou iets bij wat voor jou oké voelt en wat klein voelt voor jou. En daag jezelf uit om af en toe een stapje extra te zetten of een stapje meer of minder te zetten. Ook dat is er bijvoorbeeld weer een vorm van spelen. Terwijl ik aan het praten ben, komen er ook weer dingen. En je kunt bijvoorbeeld ook wat vertragen of wat versnellen in de patronen of in je emoties die je ervaart. Ook dat is een vorm van spelen. En dan ben je ook weer meteen aan het micro trekken. Om dat er dan nog even bij te halen wat er in je lijf gebeurt. En dat is gewoon super leuk en nieuwsgierig en interessant om op te merken. Dus ik wens je heel veel speelplezier. Dag!